get home and ain't a been getting no rest. Marie van Shane, de murder mee, als een volgende in de bed. Het just die de rest van zaken, het leven in zijn leven. En het gaat er door beneden, in de murder van de murder. De jongen wordt goed de hoende schaal, is al in de zesde aan. En met gesproken hand, het snor met wie het op de leven van. Maar in zo'n goeie dag, dat het heel alleen het kwam. Met het rijden was toen just de kant, zie je wat er was gestoord. En het just een mooie en zag het leven in zijn leven. En het raakt is al beneden, in de meulen van de meulen. Ik heb weer een overzien, de zat er onder water. Mijn door het doorgaan moet niet lang, geen stukje door de mensen gaan. Zat er dan zo hand in hand, zien volgen hem, niet lang en lang. Hier is er geen land, mooie doelen zo met in de loop. En het is niet in de wereld, zag het leven in zijn leven. En het gaat hier door beneden, in de meulen van de meulen. Ik hoop leuk dat de kerk zit, de goede rug op de loop. Hier bij de Nijland winkel, volgens op de wachten op de grond. Ja, dat rijdt ze met de meulen uit, zo vrij en rustig in het grond. Maar voor het gaat best prijs, voor de met de leven voelt. En de zus die al die dag het leven in zijn leven zit. En dan gaat hij door beneden, in de meulen van de meulen. Ja, zus die al die dag